Ja, het zijn hele gekke tijden, ook in de politiek. Ik ben namelijk gewend om veel bij afdelingen langs te gaan, of bij CDA-leden, of bij bedrijven, om zo meer feeling te krijgen met de mensen waar het uiteindelijk om gaat, waar we voor de politiek in zijn gegaan. Alleen door corona zijn we helaas gedwongen om zoveel als mogelijk thuis te werken, dat doen we dan ook. Maar van de week bereikte mij een hartekreet via Facebook over agrarisch natuurbeheer, of beter gezegd over het beheer van natuur door natuurorganisaties en het verschil van kwaliteit daarin. Het was Willeke Peek, boerin uit Wilnis, die mij die hartekreet stuurde. Dus ik ben op bezoek gegaan om te kijken wat de frustraties waren en wat wij daar als CDA provincie Utrecht in kunnen betekenen. Kijk jullie even mee. Zo Rijn, waar zijn we nou weer beland? De prachtigste polder van de provincie Utrecht. En we zijn hier in Wilnis en we zijn even bij familie Peek kijken om te kijken hoe de natuur in het platteland erbij staat. En dit is wel bekend terrein voor ons, want die kant op van de polder, daar is 120, 130 jaar geleden overgrootopa geboren. Van de andere kant mijn moeder. En al draai ik helemaal naar het dorp, 3 jaar geleden, heb ik daar nog gewoond. Dus we zijn helemaal terug bij onze roots. Maar goed, het is niet de nostalgie waarom we hier in de polder van Wilnis zijn bij de familie Peek. Maar het is eigenlijk om te kijken hoe de boeren natuur eigenlijk floreert. We zien heel veel vogels hier achter mij. Ik hoor ze ook, ik weet niet hoe goed jullie het horen. Maar we gaan nu naar de overkant van de weg waar het natuurgebied is wat wordt beheerd door een natuurorganisatie. En daar eigenlijk helemaal aan het verpauperen is. En we horen heel vaak dat dat boeren en natuur niet samen gaan. Maar we zien hier eigenlijk vandaag een perfect voorbeeld dat er geen betere natuurbeheerders zijn dan de boeren. En het gaat er ook aan het hart om te zien dat het natuurgebied aan de overkant van de weg aan het verloederen is. Terwijl dat de boeren hier zelf met hun boerenbedrijf de natuur gewoon combineren. Net stonden we daar achter in het land. En hoorden jullie net alle kievies en grutto's. En we zitten hier aan de overkant, dat is vogeltjesland. En ik heb het nu met eigen ogen gezien. Jullie zien daar, er zijn eigenlijk geen vogels, maar vooral ganzen. En het komt vooral omdat het land gewoon heel erg droog is. En er eigenlijk geen natuurbeheer plaatsvindt. Dus de conclusie die we eigenlijk kunnen trekken voor de weidevogels in dit geval. Dat agrarisch natuurbeheer in deze locatie echt veel beter werkt. Dus complimenten voor de familie Peek die dit gewoon heel erg goed doet. En voor ons als CDA de opdracht om hier dit aan de kaak te gaan stellen. Wij zullen na deze coronacrisis een bijeenkomst organiseren met boeren over de hele provincie. En onze gedeputeerden om te gaan kijken hoe we dit kunnen gaan aanpakken. Vanmorgen werden mij opnieuw 2 dingen duidelijk. Enerzijds zag ik heel duidelijk dat de beste natuurbeheerders toch vaak ook gewoon de boeren zijn. Omdat zij het landschap goed kennen en weten wat de weidevogel in dit geval graag willen. En het andere punt wat mij werd bevestigd is dat dieren zich niet aan de grenzen houden. Waar wij misschien zeggen van daar is een natuurgebied en daar is boerennatuur, zien we nu dat bijvoorbeeld vossen in het natuurgebied de vrije hand krijgen. Maar vossen uiteindelijk ook buiten de grenzen gaan dineren. En in dit geval de weidevogels achter het boerenlandschap opeten. En dat is eigenlijk best wel frustrerend voor de boer die er alles aan doet om de weidevogel die wij als provincie Utrecht graag zien toenemen, beschermen en waar nodig het landschap drassig maken zodat ze zich daar ook thuis voelen. Vervolgens worden opgegeten door vossen die de vrije hand krijgen en dus ook buiten het natuurgebied gaan. Dat zijn 2 onderwerpen die wij als CDA vaker horen in de provincie, waar we ook in het verleden vaker aandacht voor hebben gemaakt, maar wat we opnieuw gaan doen. Het is alleen in deze setting en in deze coronatijd lastig om een bijeenkomst daarvoor te organiseren. Maar zodra dat mogelijk is, zullen wij hier een bijeenkomst gaan organiseren en kijken hoe wij de provincie kunnen oproepen om de natuurorganisatie hierop aan te spreken en met elkaar te gaan kijken hoe we dit gaan oplossen. En tegelijkertijd zal mijn collega Chris Westerlaken dit volgende week in de commissievergadering ter sprake gaan brengen. En wat daaruit komt, dat horen jullie later.